Kijk. Ja, een beetje nat hoor, maar. Ja, dat mag niet. Kijk je zoete lippen van. Kijk hoor, hè. Kijk zo. Ah, ja. Ja, ja, dus. Oh, lus ik hier. Dit is Apart hè? Heel licht wel, maar. de imitatie, hè, zei jij, hè? Moet goede aanzetten. Nou, kijk. Wat heb jij daar zo? Het is zo'n atoomkeuk. Even tussendoor, atoomkeukje. De wind. Ja, zo. Kom op. Ja. Zo, hè? Dan wacht er nog een daar. Hier, voor die kaas. Imitatie. Nou. Wauw. Zo, man. Lekker, man. Cobra-traat? Cobra-traat. Ja, oké. Dat is zeker. Zo. Lekker. Steuksessie. Ik ook nog wat halen. Lekker, man. Kijk. Zo. Nou, die zijn niet zo hoor. Ja, zo. Hij is, Zit er een lange vertraging op, hè? De lontje steek je soms helemaal vooraan aan, hè? Ja. Deze, hè? Ja. Je gaat eigenlijk te hard. Ja, hij staat wel hoog. Ken je niet zachter? Je kan hem, jawel, Moet kijken, zet hem eens aan. hier kan je, dit is dan een zachtste. En hij is ook bijna leeg, dus... Nou, bijna leeg. Ja, kijk, zo Ja, is zo het gaat goed. hij wel. hij is Maar bijna- soms steek je een lontje vooraan aan, hè? Ja. Hey, kom jij eens even met een mooie gast. Oh, kijk eens. Oh, feest. Als jij hem even mooi aanhoudt, dan... Welke is dat? Champion 4. Je moet alles bij elkaar doen en dan gelijk die gasbranden er helemaal op. Ik kan hem hier zo aansteken, hier zo. Ja, maar doe alles eerst bij elkaar, een beetje bij elkaar. Dat Zet je... bij... Of wil je één voor één? Ja, moet je zelf Ik weten. doe het één voor- Doe maar één één voor voor één, één. joh. Ja, ik kan zo. Tuurlijk, ja, het verrotten. Hè. Kijk, gas. Kijk, die gaat ook snel zat. Ja, precies. Ja, hij is er. Eentje ging niet af volgens mij. Heerlijk. Nee, eentje ging, nee, precies. Ah, joh. Jammer dan. Ja, precies. Jongens, slaap in. Ja? Heb je hem? Ja, je hebt hem inderdaad. Die ook niet. Ja. Oh, hier ook nog, joh. Daar ook nog. Nou, gooi maar bij elkaar. Hier. Zijn er aardig wat? Hoeveel hebben we? 1 of 2? Doe maar een, Hier. Rex Doe maar, ja, precies. Hier. Rex Zo. kingetje. Doe die barbecue brander. Goed, die er maar boven. Ja, geef niet. Goed. Ja, ja, ja. Oh. Zo. Mooi, hè? Kijk.